Ik ga dit even gewoon zo voor me houden. En dit... Oh. En dit zijn jaren 80 sweaters. Waaraan kan je dat zien? Nou, voornamelijk aan het kleurgebruik. Veel paars, fuchsia, blauw en grijs. Oh ja. En turquoise. Deze klopt trouwens niet, dit is jaren 90. Dit is zo Amerikaans. Waarom is dit Amerikaans? Dat kan je een beetje herkennen aan de Navajo print. Dat werd heel veel gebruikt in de Amerikaanse jaren 80. Werd ook snel wel in Europa ook opgenomen. Maar ik vind het daar wel Amerikaans design. En dit is ook typisch jaren 80 sweater, omdat het de bleach denim stijl heeft. Wat enorm hip was in de jaren 80. Dat iedereen had bleach denim aan. Dus ik vind het leuk dat er dan ook een sweater van is gemaakt. Wat een beetje die denim look heeft. Nou, een beetje. Niet zo'n beetje ook. Deze komt trouwens best wel overeen met deze. Ook weer met die Navajo print. Het was in die tijd gewoon de western en Navajo was heel hip. Dus als je dat ziet, met deze kleurencombinatie, dan kan je er wel van uitgaan dat het uit de jaren 80 komt. Vertellen, wat gaat ze nu vertellen? Wat ook heel herkenbaar is voor een jaren 80 sweater is de kraag. Die is vaak quarterneck of in ieder geval hoog gesloten. Terwijl het nu juist, ja, nu is dat niet zo, laat ik het zo zeggen. Nu is het crewneck, zo moet ik het zeggen. En wat natuurlijk heel herkenbaar is de boxy fit. Waarin in de jaren 70 alles juist zo strak en slank getailleerd mogelijk moest zijn, werd in de jaren 80 juist alles heel boxy en oversized. En dat zie je eigenlijk overal terug. Brede armen. Deze zit dan rust op je broek, waardoor je heel boxy bij je schouders bent. Dit vind ik een typische jaren 80 print. In de jaren 80 maakten ze veel gebruik van een herontdekking van art deco. Dat is een beetje jaren 20, jaren 30 stijl. Wel een negatief dingetje misschien over jaren 80 truien is dat ik vind dat het vaak een beetje dunnig materiaal is. Waarom dat is, weet ik niet zo goed. Misschien omdat het veel een combinatie was van acryl en katoen, zoiets. Maar dat valt me op.